Gefeliciteerd met de overwinning. Met je invalbeurt was de opdracht, breng er een zootje gif in. Allereerst bedankt. Ik heb gewoon meegekregen om mijn ding te doen. En ik denk dat ik dat prima heb ingevuld. Dat is wel heel politiek correct. Ja, ik moet gewoon mijn ding doen op de positie waar ik erin kom. En ik denk dat ik me goed heb laten zien vandaag op linksback. Ja. Je zegt het zelf, op de positie waar je erin komt, op linksback. Toen de trainer dat voorstelde, wat dacht jij toen? Ik heb de laatste tijd wel eens op de training een paar keer gestaan. Dus ik moest klaar zijn ook om op linksback te kunnen invallen. En vandaag is dat goed uitgepakt. Ja, we hebben het erover omdat je eigenlijk van origine rechtsback bent. Rechtsbenig ook, dacht ik. Tot ik je zag schieten. Ja, daar schrok ik zelf ook even van. Die bal kwam net onder me voor mijn rechterbeen. En ik denk, schiet met links. Ja, dat is jammer. Je hebt spelers die met een chocoladebeen, om het zo maar te zeggen, schieten. En dan lacht iedereen ze uit ongeveer. Niemand durft me te zeggen dat jij alleen rechtsbenig bent. Nou ja, op de trainingen schiet ik ze ook wel eens het vangnet over met links. Toevalstreffen dit. Ja, deze is mooi geraakt. Zonder dat het er niet in ging. Voelde jij ook tijdens de wedstrijd dat jij die energie gaf en dat je elftal daarmee verder kwam? Niet dat het per se door mij kwam, maar nee, ik ben wel altijd energievol als ik erin kom. En ik ben blij dat het team daarmee in mee is gegaan. Laat ik het zo zeggen, had je ook vanaf de bank in de eerste helft het gevoel dat het een beetje een duffe pot was? Ja, een beetje wel. Wel gelukkig dat we die 1-0 net voor rust maken, dat helpt toch wel. Ik heb energie erin gebracht uiteindelijk en ik ben blij dat heel het team daar in mee is gegaan. Ja, en nu al tegen Pascal gezegd, donderdag ben ik nummer 1 linksback. Dat is voor de trainer, dat zien we dan wel weer. Ik zag je trouwens net nog weglopen met je shirt, waar ging die naartoe? Mitchell Dijks, even shirtje ruilen met Mitch. Ik had zijn shirt nog niet van Bologna, dus die moest even bij. Nee, je bent een verzamelaar? Nee, dat niet. Maar je hebt hem wel van Dijks? Ik heb hem wel. Dankjewel. Thanks.